En zo zocht dat eruit. De grote frustratie van de booteigeners in Zuiderwoorden. Want kom maar eens bij de meldknop zonder de boot te beskeren. Dat is dus, had het gevolg dat onder bepaalde omstandigheden, bijvoorbeeld Hudderwien, je een probleem hebt, want je kan je nergens aanlezen. En je had dus van die grote rotsblokken hier lezen. Dus dat besluit ik, dat draaien met wat grotere boten, en dat binnen boten die uiteindelijk door de bregen heen moeten, dat ik al problematisch wezen kan. Hoewel er dus klachten binnen, is de Grijdanersbregen joet wel officieel iepenen. Het is een fietsbregen, die een verbinding maakt naar de gemeente Waasterhim. Maar goed, daar zitten bootjemeesken net echt op te wachten. Die hebben vooral vragen hoe het ontbreken van lisplakken bij de bregen. Nou, er komt nog één aanvullende voorziening bovenop wat er nu allemaal al gerealiseerd is. Dat zijn aanmeervoorzieningen, zodat als je even moet wachten voordat de brug open gaat, dat je even je boot daaraan kan leggen. En dat is nu nog niet gerealiseerd, maar dat komt nog. Dat stond de opening niet in de weg, laat ik zo zeggen. Binnen hokker termijn komt dat, denk je al? Daar kan ik nog niks over zeggen, maar we doen dat zo snel mogelijk. Zit je uiteindelijk wel op deze bregen te wachten als inwoners van deze week? Nou ja, ik bedoel, ik ben geen fietser, dus ik wil wat dat betreft mijn mening een beetje verzachten. Maar we zitten er net op de wachten. En zeker als het op dit moment is, want de kiest oer de bregen en dan kiest maar op één punt te lonen komen. Dat is bij de Draagsterdiek. De Grijdanersbregen zal dan ook in de toekomst aansluiten op een nieuw fietspad naar Jennewoud. Maar daarvoor moet nog groen aangekocht worden.